150. Ik was echt moe voordat ik begon met trainen. Maar toen dacht ik juist, nu moet ik gaan. Als ik nu al moe ben, perfecte voorbereiding. Want straks bij nummer 800 ben ik niet meer fris en fruitig. Ik heb nu 150 gehad. Rienke heeft met me meegedaan, dus ik ga er eentje pakken voor Rienke. Ik doe er eentje voor Tim. Tim heeft foto's gemaakt. Jeroen, pak er één voor jou, omdat je baas bent. Voor jullie pak er nog één extra en eentje voor mezelf. Nog 60. En nog één, omdat is het dom dat te lullen. Oh, hey. Goedemorgen. Is niks lekkerder dan zo'n lekkere, dikke mannenpap voor je herstel. Tof dat jullie kijken alweer naar aflevering 2 van de Road to 1000. Waarin we de voorbereiding van Niels voor zijn 1000 swingover challenge in beeld gaan brengen. Inmiddels is er al een stuk meer duidelijk sinds we de eerste aflevering hebben opgenomen. En vandaag ga ik naar onze sponsor, All Survive, om het over het evenement te hebben. Check it out. Het is letterlijk hoe ik elke dag in mijn auto stap. Alright, let's go. Het is een mooie dag. Hey, ik ga vandaag dus naar All Survive. En voor wie dat nog niet weet, het wordt gerund door Lisbeth. En Lisbeth is echt een topper. Lisbeth heeft echt superveel ervaring in de survivorenwereld. Ze kent een heleboel mensen. En als iemand ons kan helpen met de voorbereiding voor deze bizarre challenge, dan is zij het wel. Dus nu de plannen met jullie. Wat gaan we allemaal doen? Ook al in coronatijd. Ik zag opeens 1000 swingovers van Niels voorbij komen. Ik denk, wow, veel tijd om na te denken om gekke dingen te gaan doen. Dat is het wel een beetje, ja. Wij kijken wel graag filmpjes van inspirerende mensen. Iemand die heeft de hoogte van Mount Everest geklommen in een touw. Een 10 meter touw. Ja, 880 keer is hij omhoog geklommen. Op die hoogte. En daar heeft hij 19 uur over gedaan. Dus dat soort dingen dachten we van, en hoe ziet zijn handjes er dan uit? Hij had handschoenen. Ja, vond ik wel een beetje. Ja, die waren wel helemaal op, hoor. Helemaal kapot. Maar hij was er ook door 5-6 paar handschoenen heen gesleept. Nou ja, dat is ook wel bescherming van zichzelf. Maar het is natuurlijk, in de survivalwereld zou je zeggen, dat is poesie. Maar... Dus dat zet ons aan nadenken. Toen zeiden Niels en ik eigenlijk tegen elkaar, laten we zo'n bizarre challenge voor elkaar bedenken. En jij hebt hem bedacht van Niels. Ik heb hem bedacht van Niels. Ja, dat is niet zo moeilijk, want ik ook wel wat bedenken. Ja. Maar ik ben dus super bang wat ik dan straks voor een challenge terugkrijg. Want swingovers, dat is heel survivor en specifiek natuurlijk. Want dat zit nog best wel binnen ons straatje. En 1000 is gewoon bizar veel. En zoveel kom je er nooit tegen in een run. En volgens mij heeft nog niemand dat gedaan zo snel mogelijk. Kijk, in totaal, mijn hele leven heb ik al 1000 swingovers gedaan. Wel 10.000 misschien, wel meer. Elke swingover die je nu maakt is in principe ook gewoon raak. Maar we hebben geen idee wat het met je lichaam doet. Kijk, dus als je dit gedeelte beschermt. Want als je eenmaal een wondje hier hebt, ja, dan heelt het niet meer. Als je regelmatig klimt, dan krijg ik dat dus niet meer heel. Dus wat ik dan deed, is dat braceje kun je of, zeg maar, sok, broek, braceje. Nou, dat braceje klim ik dan kapot, dan krijg ik dat hier een gat. Of sok, braceje, broek. Nou, die broek heb ik nog nooit kapot geklommen eigenlijk. Maar goed, dat is een keuze die ik maak, maar wel om dit te beschermen. En de sleeve. Ja, want ik deed er even 50 mee met Niels. En ik had hier al dikke krassen, schrammen. Maar komt het dan van elk op die balk? Ja. Okay. Kan je wel even het reetje laten zien in de winkel? Laten we doen. Ja? De zooi hier binnen. Doosje met. Tadaa! Nou, hij heeft grote voeten. Kijk, die zit ook onder de voet. Ja, perfect, dat is wat hij nodig heeft. Je kunt hem niet onder, maar als je dit irriteert, dat kan ook. Hier zit een naadje. Ja. Wat ik wel eens doe, is gewoon deze. Nog dubbel, dus dan zit hij wel dubbel, ook op die plek waar het gevoelig is. Die gaan we inpakken. Nice. Dus dat is gewoon goed. Wat ik ook heb trouwens, dat is wel leuk.
dat er toch heel veel mensen wel gingen hardlopen. De pockettijd zit er dan onder, dus je kunt nog steeds je telefoon meenemen of je challenge. Maar de buitenkant is gewoon wel een los broekje. Dus dat is een nieuw artikel. En ja, daar lopen er al een paar in en ze zijn heel tevreden. Perfect. Een nieuw artikel. Een nieuw artikel. Kies de schoen die bij je voet past en niet of het modisch of kleur, want dat is eigenlijk niet belangrijk. Dan gaan we het niet goed doen. Dan zou alles van dings belopen, die kleur moeten lopen en dat adviseer ik echt niet. Nee. Inmiddels zijn we al een weekje verder. Het was een heel tof gesprek met Liesbeth van All Survive. Heel veel gave ideeën uitgewisseld en ik heb lang niet alles laten zien waar we het over gehad hebben. Deels ook omdat we nog niet alles gaan verklappen. Inmiddels ben ik bij Niels thuis en Niels is weer bezig met de volgende trainingssessie, dus kom maar mee. Vijf pull-ups. Ach, ja, dat is een regel. Je mag hier niet naar binnen zonder eerst vijf pull-ups gedaan te hebben. Dus, Zo. Zo. Hoe gaat ie? Zwaar. Goed. Hoeveel zijn jullie? 45 of zo. 43. Er is nog maar 150 gaan. Dat is allemaal dankzij jou, hè dit? Heb je de armslies niet nodig? Ik ga hem verharden. Ja, ga je niet gebruiken? Bij de voorbereiding wat minder. Ja. Zodat alles pijn doet. En tijdens het event ga ik er alleen maar vetten. Hetzelfde met je enkels. Ik moet echt zeer, maar hoe meer pijn ik nu heb, een beetje ilkweken, hoe minder pijn ik nu. Niels, inmiddels is al iets meer duidelijk over het evenement, hè? Ja, dat klopt. Ja. Jeroen heeft wat met Liesbeth van ons vijf bedacht. Waarschijnlijk is de bedoeling dat ieder swingover die ik ga doen, iemand met me meeklimt. Zodat ik eigenlijk die 1000 stuks niet alleen hoef te doen. Dat is echt heel vet. Dus volgens mij moeten er straks mensen zich gaan aanmelden of zo. Hoe gaan we dat doen? Ja, we moeten nog even bedenken. Want we Moeten bedenken. Waarschijnlijk een maximaal aantal mensen dat mee mag doen. Ja, we hebben wel mensen om 4 uur 's ochtends nodig. Of 5 uur. Dus ja, dat zal wel een dingetje worden, denk ik. Ik zal er even eentje pakken. Wat heb je er nou uit? Ah, een beetje met rechts zo. Met links echt nog niet. Straks zal je zien. Ik loop echt te ploeteren met links. Proost op Niels als je de 1000 haalt. Het is toch fantastisch dat je huisgenoot, die er net een week woont, je nu al aan het aanmoedigen bent bij het trainen. Fantastisch. Je creëert echt een band. Het is mijn slechte kant. Dat ik ook aan het oefenen. Het ziet er nog niet uit. Dat moet beter. Maar deze doet zozeer op een scheen, jongen. Dus die scheen ga ik eerst kapot maken. Dan zal ik het 1 augustus gewoon volhouden. Pak jij ze dan ook alle 150 mee vandaag? Ik ga kijken of ik kom. Als het lukt, zou het mooi zijn. Als het niet lukt, is het ook goed. Ik ben nu al blij. Wat Niels doet, dat kan, kunnen niet veel mensen, denk ik. Is ongekend. We kunnen al een klein beetje meer bekendmaken over het evenement. Het gaat namelijk plaatsvinden op zaterdag 1 augustus in Zwolle. Volgens mij mogen tegen die tijd wel weer een evenementje organiseren tot en met 100 personen. Misschien zelfs meer. We hebben Visio 038 bereid gevonden om mij te ondersteunen tijdens deze challenge. Dus ik mag 1 keer in de week ga ik sowieso langs. En we gaan een soort nulmeting doen om te kijken welke spiergroep het zwaar gaan krijgen. Ja. Ja. Even tussendoor, wat een mooi licht op je gezicht trouwens. Ja. De light man. Nummer 100 in deze training. Vorige week 100 gepakt. En nu gaan we door. 150. Even kijken, het doet allemaal wel zeer. Mijn voet vooral. Handen vallen nog mee. Hoe voelt het nou ten opzichte van de 200 die je de vorige keer gedaan hebt? Ja, ik zei net een ringje, dat is eigenlijk gek. De 200 was zo zenuwachtig, was zo heftig. En nu doen we in de training gewoon echt voor 150. Maar ik heb ook gewoon twee vingers in mijn neus, de gedachte. Het is too easy, man. Zo, ik kap ermee. Na verdomme poesjes.
Even supporten, toch? Helemaal. Super. Lekker mooi. Honderd swingovers waren hier genoeg. Waarom doen we dit in vredesnaam? Zul je misschien wel afvragen. Een van de grootste redenen dat we dit doen is om te kijken hoe ver we onszelf kunnen pushen. Om te laten zien dat wat in ons hoofd zit ons vaak tegenhoudt. En dat hoeft niet. Je kunt vaak meer dan je denkt. En een van de grootste inspiraties is hierin Ross Edgley geweest. Als je hem niet kent, zoek hem even op YouTube. Hele toffe gast. Hij is onder andere de eerste persoon geweest die om heel Groot-Brittannië heen heeft gezwommen. Iedereen dacht dat het onmogelijk was, maar hij liet toch zien dat het kon. Hij had er wel 157 dagen over gedaan, geloof ik. Daarnaast heeft hij ook in een touw geklommen, de hoogte van Mount Everest. En daar is hij in totaal 19 uur mee bezig geweest. Dat soort gekke dingen doet hij allemaal om te laten zien dat je meer kan dan je denkt. En tegelijk ook om te testen wat zoiets met je doet. Ross Edgley is niet de enige. Zo zijn er nog een stuk meer mensen te noemen die ook een ontzettend grote inspiratie voor ons zijn geweest. En op onze plaats proberen wij dan weer een inspiratie te zijn voor jullie. Daarom hebben wij voor jullie de volgende challenge. De 1000 rep challenge. Betekent dat jullie nou allemaal 1000 swingovers moeten gaan doen? Nee, absoluut niet. Wij raden niet aan iedereen aan om dit te proberen. Wat je ook doet, zorg dat je goed geoefend bent. En zorg dat je belastbaar genoeg bent. Maar kies een oefening uit die jij kunt. Die uitdagend is, maar die je wel denkt te halen. Denk aan push-ups, squats, hanging knee raises, wat het ook is. Laat zien dat jij je niet laat tegenhouden door beperkende gedachten. Dat jij de grens van je comfortzone opzoekt. En dat jij het beste uit jezelf probeert te halen. Deel het met ons via social media. Wij zijn heel benieuwd. Zorg dat je ook de hashtag 1000RepChallenge eronder zet. Dan kunnen wij je goed vinden. En op die manier zijn jullie ook weer een inspiratie voor ons. Want Niels hier achter me, die heeft het zeker niet makkelijk. Hij kan alle steun gebruiken. Ik ben heel benieuwd. Wij zien jullie in het volgende filmpje. Later. En de laatste. Drinken, omdat ik zo dom niet te willen. Lekker man. Lekker Niels. En hey Niels, doe je straks op de dag zelf ook voor alle aanwezige mensen nog één extra? Nee. Klasse. 156. Ik ben kapot. Handen doen zeer. Buik doet zeer. Voeten doen zeer. Dat is de beste voorbereiding die je kunt hebben. Later.